Piotr, jij bent er, ja. Oh, helemaal bezweet. We hebben de baby's van de kinderopvang. Hoe kan je deze dingen verkeerd indoen? Hier, en hier staat ook jouw naam. Goedemorgen, welkom bij een nieuwe vlog, jongens. Het is vrijdag, ik ben thuis aan het werk. Mijn lievelingsdelivery op de hele wereld is McDonald's. Dus dat ga ik lekker doen. Ik heb een nieuw Backstreet Boys album op. En ja, echt een chille dag. Super fijne dag. Lekker geen make-up. Hoi linksmeisjes, leuk dat jullie kijken naar een nieuw video van Anna Nus. Oeh, dat haar. Anna is aan het aankleden. Mm-hmm. Familie date. We went to a restaurant. Het is bijna Piotr's birthday. Piotr, jij bijna jou. Ik ben bijna 21. Oh, je bent hier normaal? Oh ja, goed, Matroska, sorry, ik wist niet. Jij deelde jouw wijze levensleven. Ik zeg altijd, één dag niet gelachen is één dag niet geleefd. Ja. Dat is de les van vandaag. Love you. Soes. Helemaal bezweet. Ja. Helemaal mooi. Ik ben lekker naar de sauna geweest. Oké, okay, nou. Goedemorgen, het is dinsdag. Ik ga naar kantoor, want we hebben allemaal shoots gepland. En we zijn allemaal opnames voor vrijdag aan het inplannen. Ik heb een outfit aan waarvan ik niet zeker weet of ik het leuk vind. Ik vind het eigenlijk denk ik helemaal niet leuk. Maar ken je dat? Dat je dan gewoon geen zin meer hebt om om te kleden? Dit is een trui van Balenciaga, twee jaar oud of zo. De Gucci legging en die Chanel laarzen. Alleen, I don't really like it. Op kantoor en ik heb een pakketje van Roger. Dat er heel bijzonder uitziet. Even uitpakken. Special something for the hardest working woman in the Netherlands. I know you were. Oeh, oh, dit is van Winona. Zo lief. Oh, wat heerlijk. Oh, lekker dit. Zo lief van haar. Oh, heerlijk dit. Een soort van een fluffy cape. Zo lief. Dankjewel, lieve Roger. Oké, jullie waren trouwens super lief over dat jullie mijn haarlengte veel beter vinden zo. Maar ik heb nog steeds dat ik denk, ik wil wel iets blijven doen om het gezond te houden. Dus ik ben nu bezig met een soort van nieuwe, het is niet echt een kuur, maar ik ben in ieder geval bezig met het uitproberen van een nieuw product. Ik laat zien, het zit in de koelkast. Kijk. Dit zag ik best wel veel voorbij komen. Het heet de Swiss en het is een vloeibaar voedingssupplement. En het is heel fijn, want dit gaat echt om natuurlijke schoonheid van binnenuit. Dus het is een vloeistof wat je door je water bijvoorbeeld kan doen. Maar ook door een ontbijtje. Als je ergens begint met je ontbijt door een smoothie. En dat neem je dan dagelijks in. En daar krijg je een veel stralender huid van. En sterker haar en mooiere nagels. En er zit dus onder andere biotine in. Ik moet het even goed zeggen voordat ik... Ja, hier, biotine, dat ondersteunt haar en huid. En er zit een heel uniek bloedsinaasappel extract in. En dat vermindert tekenen van ouder worden. Ja, ouderdom wilde ik zeggen, maar eigenlijk ouder worden. En het geeft je meer stralende huid. En ik weet dat het is een Australisch merk en het is daar echt super populair. En ze zijn nu ook steeds meer in Europa te vinden en nu ook in Nederland. Dus ik ben eigenlijk dit een tijdje nu aan het proberen. Ze hebben ook andere capsules, maar dit is eigenlijk wel heel makkelijk. Omdat het gewoon heel chill in de koelkast kan en je het heel snel bij je ontbijt, drankje of whatever kan doen. Maar ik ga het nu gewoon met water innemen, want dat is net wat relaxter. Theelepel, er moeten 2 theelepels van vloeistof in. Ik doe het nu gewoon met water mengen, want ik ben niet heel erg van de smoothies. Ik hou daar niet super veel van, dus zo krijg ik ook mijn water binnen. Dan is het een soort limonade. Zo, dit neem ik nu in. Ik ga jullie even over, ik denk een maandje of zo, laten weten of het daadwerkelijk heeft geholpen. Ik moet wel zeggen dat deze haarlengte al heel erg helpt. En alles wat ik kan doen voor een stralende huid is heel erg welkom. Oké, we zijn helemaal hierheen gereden, want kijk. Mijn billboard hangt er. Naked and it's gone.
Ik ga even een foto maken nu hierbij. Ik ben mijn camera vergeten. Ik probeer even niet aangereden hoor. Nee. Maar kijk hoe cool. En er hangen er dus twee door de stad. En als je een foto maakt bij die billboard, dan kan je de hele collectie winnen. Ja, daar is hij. Leuk. Kijk, we zijn op de tweede locatie. Deze vind ik mooier. I like it more. Ik vind ze allebei leuk. Huh? Ik vind ze allebei leuk. Ja? Zo mooi, schatje. We hebben de baby's opgehaald van de kinderopvang. Tante Anna te zien. Okay. Leuke verrassing, hè? Ja, leuk, hè? Leuke verrassing, hè? We zitten heerlijk te chillen. Mijn baby en ik. Mijn baby en ik. Jullie. Jij bent mijn baby. Jullie, je bent zwaar. Je bent zwaar. Oh jee. Ja, gaan ze weer. Opie is weer de Sjaak. Opie is weer de Sjaak. Goedemorgen, het is donderdag. Ik ga heel even snel naar de Bijenkorf, want ik wil eigenlijk een cadeautje voor Nas voor Valentijnsdag. Al vind ik, ik heb altijd wel een soort van haatliefde met Valentijnsdag. Ik had laatst die roast van Kel en toen maakten er heel veel mensen grapjes over mijn earpods. Dat ze zeiden, oh, Anna kan de roast niet horen, want ze heeft earpods in, haha. Maar toen zeiden ook heel veel mensen dat ik mijn earpods verkeerd indoen. Maar hoe kan je deze dingen verkeerd indoen? Moet ze dan meer naar beneden of zo? Ik heb ze altijd een beetje zo. Ik heb echt geen idee. Hoe moet je die dingen indoen? Ik dacht dat ik gewoon dat dit gewoon prima was. Ik vind ze echt ook heel lelijk. Maar het is de chillste aankoop die ik ooit heb gedaan. De outfit of the day. Ik heb dit badpak aan van Weekday. Deze weer mijn vertrouwde spijkbroek. De denimjas van Balenciaga. Ik heb deze heerlijke Chanel tas. Deze heb ik trouwens nieuw gekocht. I love. Ik heb nooit een weekendtas gehad. En het is echt het allerchillste ever. Dus van die Virgil collectie. En dat was het. Ik ga lekker pizza eten. Jij hebt lekker boerenkool gegeten. 1, 2, 3. Pizza! We hebben podcast opgenomen bij Moa. En het is echt, dit is de allerlekkerste bank. Op de hele wereld. Ik kom hier nooit meer af. Ik snap niet hoe deze mensen hier leven. Ik snap niet hoe jullie kunnen leven met deze bank. Lekker, hè? Waarom zijn we altijd lekker thuis? Waar is je hoofd hier? Oh, hier ben ik. Hier ben je. Wil je drinken? Hey, papa! Oh, ik heb zo'n lekkere bank. Hey, papa! Ja. Wauw. Dan ben je denk ik op je mooist. Nee, ik heb lipgloss. Op, heb je een lipgloss op? Lippen zit van Anna hier op mijn wang. Oh ja, maar die heb ik al weggeveegd. Nee, het zit er nog steeds. Echt? Mo gaat morgen haar knippen. Wil jij het knippen, Anne? Ik ben morgen bij papa, denk ik. Ze heeft morgen plannen, helaas. Ja. Helaas. Niemand wil jouw haar knippen, Mo. Af toch? Jongens, zal ik ook een tatoeage nemen hier? Ja. Ik wil dus heel graag hier, waar ik hem nu heb. Ik heb hier boven heb ik er eentje, maar die hebben jullie nooit gezien. Maar ik wil hem heel graag hier. Heel leuk. Ja, toch? Ja. Nee, jij bent sarcastisch weer, want jij haat die van jou. Ja, maar dat komt omdat wat er staat. Joy. Hallo? Ik zou wel... Mo is zo'n joyful person. Ik zou hier iets willen, maar niet dit. Ja. Maar het is wel moeilijk wat moet je dan doen? Of heb je daar wel ideeën over? Nou, ik zou denk ik geen woord doen, maar misschien wel een soort... Ik vind zo'n golf heel mooi. Of ik vind dat muziekdingetje die Justin Bieber bij zijn oor heeft... De geestleutel. Is dat een geestleutel? Top muzikale kennis. Die vind ik ook heel mooi. Het is ook wel mooi om je dochter te zetten. Ja, maar kijk, die staat hier en hier staat ook jouw naam. Ja. Oké, okay, glunderend. Kijk wat ik krijg. Ze zijn groter dan jouw bovenlichaam. Ze zijn groter dan mijn hoofd. Zo lief. Voor mijn baby. Happy Valentine. Happy Valentine, baby. Zo lief. Doei, schenken. Zo mooi. Top. Top. Oeh, pretty. Pretty, pretty. Oh, kijk hoe leuk. Kijk die ook roosjes. Oh, wat lief. Oh, is hij mooi?
Oh, oh my god. McDonald's delivery. Fijne thuis, McDonald's. Oh, wat heerlijk. Zo mooi. Zo lief hebben ze dit gedaan. Wat is dit? Oh. We hebben een staycation in het conservatorium hotel. En ze hebben ook aardbeidjes met champagne en chocola. Zo lief. Deze. Echt leuk, hè? Hij heeft net zijn hoofd gestoten, dus. Ja, ik maak niet heel veel mee. Nee. Ik heb een diepe wond. Ja, heel diep. Ik ga even liggen. Zo mooi hier. Deze badkamer is denk ik groter dan menig huis. Kijk, hier kan je dus met z'n twee douchen. En dan heb je dit uitzicht. Zo heerlijk. McDonald's heeft me een Valentijns menu bezorgd. Maar ik ga ze opzoeken. Stelen, het is niet oké, McDonald's. Ze stelen je shine. Dat is niet oké. Op de kamer, lekker. Niet oké. Wel oké. Niet oké. We gaan lekker eten bij Tycho. Lekker. Ja. Hoe gaat het met je hoofdwond? Maar het is best wel groot. Ik ervaar geheugenverlies. Op beeld is het echt best serieus best wel groot. Ja, zie je? Oh. Ik stel me ook echt niet aan. Om mij uitlachen de hele dag. Opgaan op tijd. Kan toch niet? Nu wel. Grappig. So pretty. Dit is gewoon een bevroren roos. Hey Roosje. Jij gaat echt nog honger hebben. Nee. Ik ben benieuwd. Wat heb jij? Happy Valentine's Day. Dat was het? You have a strong potential for success. Dat heb ik. Sowieso. I like it. Dit kamertje. Moet de ballon helaas hier laten, pas niet. Zielig. Ja. Wij hebben weer een opnamedag en kijk, Lauwtje en ik kennen elkaar al, ik denk 10 jaar bijna. Ik denk echt wel 10 jaar. Ja, ja, en Lau was samen met René mijn eerste collega bij Ensemble. En nu is dat natuurlijk allemaal weg. En nu maakt ze poppen! Ja! Het is zo cute! Yay. Ze maakt van die super schattige poppen. Dus we gaan nu voor Nushies, voor het kinderkanaal, gaan we een tutorial doen hoe je dit maakt van oude jassen. Leuk! Dat is zo schattig. Ik heb er zoveel zin in. Echt heel veel zin in. Ik ook! Ja, en onze nieuwe set. Glitters. En we gaan gossip opnemen vandaag, dus het wordt weer allemaal leuk. En ik ga de vlog afsluiten. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om te kijken. Ik zie jullie heel snel weer. Bye bye. Bye bye. Lekker!